ik wilde studeren. Maar mijn rijke tante Persis weigerde me te helpen. En dus verzorgde ik tuinen en harkte paarden. En kocht John Heldens boeken met de opbrengst. En zwoegde voor mijn levensdoel. Ik wou trouwen met Delia Prickett. Maar hoe kon dat met wat ik verdiende? En tante Persis was al over de 70. Nog maar half in leven in haar rolstoel. Met haar keel. Zo verlamd dat als ze slikte de soep uit haar mond liep als bij een eend. Een fijnproefster nogthans die haar inkomen besteedde aan hypotheken. Zich de hele tijd opvretend over haar rekeningen en rente en papieren. Die dag zaagde ik hout voor haar en las Proudhon tussendoor. Ik ging haar huis binnen voor een slok water. En daar zat ze te slapen in haar stoel. En Proudhon lag op tafel. En bovenop het boek een fles chloroform die zij soms gebruikte tegen een zere tand. Ik goot die chloroform op een zakdoek en hield hem aan haar neus tot ze stierf. Delia, Delia, jij en Proudhon gaven mij een vaste hand. En de lijkschouwer zei dat ze was gestorven aan een hartstilstand. Ik trouwde Delia en kreeg het geld. De deksel op de neus, Spoon River. And now, the end is near. And so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I rest my case, of which I'm certain. I lay a life that's full, I travel these endless highways, and more, no more than this, I did it my.